Welkom iedereen bij een nieuwe aflevering van Planet Coaster. Ja, vorige keer heb je natuurlijk de grote tour gezien door het park. En vandaag gaan we iets anders doen. Namelijk het globale rondje. Ja, dat klinkt allemaal heel raar. Maar wat ik daarmee wil zeggen is, ik ga gewoon een soort van door het park heen lopen. En als ik zie van dat moet nog aangepast worden of dat moet nog veranderd worden, dan ga ik daarmee aan de slag. Dat kan inderdaad een Main Street huisje zijn die nog een klein beetje details nodig heeft. Misschien wel een gebouwtje wat nog niet echt de benodigde schoorstenen heeft gekregen. Net even wat meer natuur. Of misschien wel een mooi station. Want dat is er ook nog niet. Dus dat soort dingetjes ga ik allemaal meepakken. Natuurlijk gaan we dat niet redden in één video. Maar een goed begin is het halve werk. Laten we snel beginnen en natuurlijk ook weer een podcast. Ja, dit is de Planet Podcast. Yes, Gerard. Sorry. Ja, maakt niet uit. Welkom iedereen bij deze nieuwe podcast. Ja, vandaag gaan we het hebben over Vincent zijn huis. Nou, dat is er. Ja. Wat is dat nou weer, Gerard? Ja, dat was een geintje. Ja, het zal wel weer. Nou, we gaan het inderdaad hebben over, nou ja, over het spookhuis. Dus niet, ja, zijn ja, huis dus. Ja. Er zijn leuke reacties gekomen. Oh ja? En mensen oh. worden steeds vrolijker of blijer oh. of tevredener. Ja. Is dat een woord? Tevredener? Ja, tevredener. Ja, ja, het is een beetje een raar woord, maar je kan hem gebruiken. En daar ben ik blij om, want het spookhuis is natuurlijk al een groot onderdeel van het park. En ik ben er ook heel erg veel afleveringen en ook streams mee bezig om het een zo mooi mogelijke attractie te maken. En Robin17 zegt, ik vind het echt een steeds leukere attractie worden. Het is lekker donker binnen, waardoor je goede jumpscares kan maken. Nou, dat is goed om te horen. En inderdaad, jumpscares zijn altijd welkom. De geheime komkommer zegt, die naam alleen al. Hey Vincent, dit is superleuk, want het spookhuis begint echt vorm te krijgen. Ik ben nu bezig met een van mijn beste versies van de vogelrok. En ik moet zeggen dat het super wordt. Maar ja, als die af is, wil je misschien ook zien. Nou, dat vind ik wel leuk. Ja, dat snap ik. De vogelrok is natuurlijk wel een leuke attractie. Ja, absoluut. Wel echt een nummer 1 natuurlijk. Ja, ik vind dat heel leuk. Ik ben benieuwd wanneer je hem af hebt. Vikio Boy zegt, je kunt nu van die Munsters rook bij de ramen toevoegen, want die groene rook bij de schermen gaat er mooi uitzien. Nou, dat is goed om te horen, Vikio. En leuk dat je inderdaad, nou, ik gebruik zelf nooit de Munsters pack, maar het is wel heel tof om die een keer te gebruiken natuurlijk, bij zo'n project als het spookhuis. Er zijn ook een aantal mensen blij met deze video. Sander Hermans, Augurkensoep, Duron Den Haier, allemaal heel erg blij dat er een nieuwe video is. En Duron zegt met hoofdletters, ik heb een leuk idee! Misschien kun je een wat engere achtbaan maken met meerdere loopings of wat dan ook. Want dan is het ook leuk voor de mensen de engere attracties leuker vinden. Nou ja, we hebben niet echt meer plek voor nieuwe attracties. Het is vooral heel erg de attracties afronden en niet meer uitbreiden. Dus er komt helaas geen uitbreiding meer in het park. Alleen nog maar afronding of we gaan dingen verwijderen. Dat kan ook nog, hè. We kunnen ook nog attracties misschien wel gaan verwijderen. Ja, en die beast, die vindt dat jij topcontent maakt. Oh. En dat komt natuurlijk ook door mijn stemmen. Ja. En even kijken, hij zegt ook dat hij heel veel inspiratie haalt uit jouw video's. Ah, kijk, ja, dat doen heel veel mensen. Die kijken dan zo'n video, en dat heb ik zelf ook nog wel eens, dat ik workshopprojecten bekijk. Dat doe ik dan niet aan de hand van video's, maar dan download ik gewoon projecten, want die neem ik dan op. En dan zie ik ook op bepaalde manieren van, oh, ze hebben dat object voor dat gebruikt. En op die manier zit dat huisje in elkaar met bepaalde ramen, met bepaalde kleuren natuurlijk ook heel belangrijk. Welk steen kan je combineren met het hout? Of welk hout juist met een ander materiaal? Kan je beton ook weer gebruiken voor die soort? En welke kleur moet het zijn? Nou ja, dat soort dingen, het gaat heel erg breed allemaal. Maar dat is natuurlijk wel ook gewoon het spel zelf. Probeer het zelf uit. En als je het niet mooi vindt, check dan even een kleurenpatroon. Welke kleur hoort bij welke? Dat is ook heel makkelijk. Nou ja, makkelijk. Het maakt het wat makkelijker voor jezelf. Bart Dierik zegt, wat een gedetailleerd spookhuis heb je gemaakt. Zodra het af is, ga je toch een onrijd van laten zien, hè? Het park is echt knap. Groetjes van Bart vanuit het Belgische Braschaat. Heet dat zo? Braschaat. Oké, dat ken ik niet. En de Oompa Loompas reageert eronder, maak ook nog een verhaal achter het spookhuis. Voor de rest, ga zo door. Nou, het verhaal is natuurlijk een beetje dat er een soort grot is. En in die grot, daar wonen een aantal monstertjes. En daar groeien ook een aantal van die takken. En die takken groeien ook in het gebouw. Die nemen een beetje het gebouw over. Waardoor het huis eigenlijk een soort van vervloekt is of behekst. Of hoe we het ook willen noemen.
Maar die takken die komen continu terug in de attractie. En dat maakt het ook wel interessant. Efteling-fan die vraagt aan mij... Hey Vince, luister even. Is het niet leuk als je een watershow gaat maken... die een beetje lijkt op Aquanura met vuur en poppetjes waar iets uit komt? Ga je ooit nog eens Luigi's Mansion 3 of Super Mario Maker spelen? Nou, even een switch naar de Switch, snap je? Luigi's Mansion 3, die heb ik pas gestreamd. En Super Mario Maker heb ik verkocht. Dus dat spel heb ik niet meer, helaas. Maar dus dat spel speel ik niet meer, helaas. Maar houd in de gaten op mijn twitch.tv/DaVinciGames. Ik heb helemaal geen plek voor een watershow. Dus dat gaat hem niet worden, helaas. Dan had ik dat van tevoren had ik dat moeten indelen van... Nou ja, hier is een groot meertje en daar komt de show. De show met spectaculaire muziek en grote watersproeiers en vuur en allemaal misteffecten. En dan heb je een soort Aquanura, maar dan noemen we het Freizeitpark. Het Freudenthal Nura. Jeetje. Nou, dat vind ik wel heel origineel. Ja, Freudenthal Nura. Nou, ja. Dat is ontzettend origineel. Ja, zeg. Met de Nura erachter. Hè. Dus niet alleen Freudenthal, maar dan Freudenthal Nura. Ja, ik snap hem, Gerard. Maar we hebben geen plek. Dus er komt geen watershow. Maar het is wel een leuk idee voor de volgende keer als wij een parkje maken. En we gaan natuurlijk geen grote parken meer maken, maar een mini parken. Fred Parkgekkie vraagt... Vincent, ga je eigenlijk weer eens naar Park Asterix toe om natuurlijk de nieuwe achtbaan Teutatis uit te testen? Groetjes! Sommigen beweren zelfs dat hij beter is dan de Taron. Dat is natuurlijk wel een dingetje, want Taron staat op mijn nummer 1. En zou deze achtbaan dan misschien wel in mijn top 10 komen? Dat is natuurlijk wel de vraag. Ja, ik vond Park Asterix natuurlijk al een waanzinnig park. En met de komst van die nieuwe achtbaan Teutatis zal het alleen maar beter worden om die te gaan bezoeken. En vooral dat hele nieuwe gebied te verkennen. Geert van der Put heeft een lange reactie, maar ik ga hem zeker even lezen. Hij zegt een toffe video, Vincent van het Spookhuis. Ik heb mijn eigen pre-creation van Dans Macabre van de Efteling in de Planet Coaster gemaakt. Je kan hem vinden in de Frontier Workshop. Nou, ik heb hem al gekeken. Ik heb hem nog niet ingeladen, maar wel gekeken. En het zag er hartstikke sfeervol uit. Dat heb je leuk gedaan. Nou, ga zo door met het maken van projecten. Hij vraagt ook van, joh, zou je misschien een video erover willen maken? Dat kunnen we een keer gaan doen. Want er zijn ook een aantal vrienden van mij, zoals Jeffrey. En die heeft ook heel erg zijn best gedaan om een zo mooi mogelijke creatie te maken van de Zwarte Kat, geloof ik. Ten Zwarte Kat, volgens mij, dat gebouw. En dat heeft hij dus heel mooi gedaan. Zeker even kijken in de workshop, want het ziet er prachtig uit. Shout out naar Jeffrey. Ja, de comments zijn misschien wel wat ouder als je deze video kijkt, maar Sven zei, was jij gisteren in Walibi? En toen antwoordde ik, klopt. En hij zegt, ja, ik wist het niet zeker, ik durfde het ook niet te vragen. Nou, gewoon doen. Ja, ik snap dat het lastig is, want als je dan niet zeker weet van, joh, Vincent, is het wel Vincent? Wat je dan altijd kan doen, dat is echt een gouden tip gewoon. Ga even naar mijn Instagram, gewoon even kijken op mijn profiel. En dan heb ik, als ik een story heb geplaatst van, joh, ik ben nu in dat park of ik ben daar of wat dan ook. Dan weet je misschien wel voor, nou ja, 90% tot 100% zeker dat ik het zou moeten zijn. Er kan natuurlijk een dubbelganger voor mij rondlopen, maar in principe is mijn Instagram stories, dat zijn wel een beetje dat is echt, ja, dan weet je het zeker. Dan weet je het 100% zeker. En je kan mij volgen met @DaVinciTel. Dus zoek maar even op, gewoon alleen DaVinciTel en dan komt het helemaal goed. Vince, ik wil even een klein berichtje doen aan de mensen die nu luisteren. Ja, ik wil dus even vragen, als er mensen zijn die models maken... Dus ja, er zijn natuurlijk wat leuke voorwerpen. Vince zit in een ballonnetje, in een Roblox-poppetje en dat soort dingen. Is er iemand die misschien wel een Gerard standbeeld kan maken? Hoe hij denkt... hoe ik een beetje eruit zie, ja, maar Gerard... dan moet je dat gewoon doen, ja. En even uploaden en dan ga ik het gebruiken. Ja, maar Gerard, we kunnen ook gewoon zelf eentje maken. Hè? Maar het is inderdaad lastig. Je zou het beste via een toolkit item zou je het kunnen maken. Maar dan moet ik heel het internet afzoeken naar allemaal standbeelden en dan eentje die op jou lijkt. Dat is natuurlijk ja, zoeken met een naald in een hooiberg. Ja, weet ik. Maar daarom is het misschien leuk dat mensen misschien een item maken, een toolkit item, die je kan gebruiken. Ja, ik weet het. Nou, wees gerust. Het standbeeld komt uiteindelijk in het park. Maak je geen zorgen. Al is het geen toolkit item, is het wel iets anders. Komt helemaal goed. Nou, we hebben nog een reactie van Harry Potter fan.
ik ben benieuwd waar die fan van is. Die zegt, ik heb een vraag. Hoe kan je een rit door een andere attractie gaan, laten gaan? En goed bezig. Ik ben ook een Duits themapark aan het maken. Nou, Harry Potter fan, ik weet niet hoe je heet, dus ik noem je gewoon even zo bij je nickname. Je kan via de settings, kan je gewoon dat instellen. En dan moet dat goed komen. En dan moet ik even kijken, bij de Disable Collision kan je ook volgens mij iets met attracties kan je uitvinken. Ja, kijk er even naar bij de gameplay settings. Ik heb nog wat oudere reacties gevonden die ik nog niet heb behandeld in een podcast. Dus die gaan we ook even erbij pakken. En die waren ook van een spookhuis aflevering. Dus dat past natuurlijk wel mooi bij deze aflevering. En ik krijg dus een reactie van Arnold van Bergen-Henegouwen. En die zegt, ik heb een tip voor jou. Als je bang bent dat mensen door je gebouw heen lopen, kan je barrières gebruiken. Deze kan je ook bij de hekkenafdeling vinden. Mensen zullen daar in een radius dan niet lopen. Klopt Arnold, ik weet dat. Ja, ik moet dat nog allemaal even plaatsen, maar dat vergeet ik af en toe. Maar je hebt wel gelijk, ik moet die onder de grond plaatsen. Hè? Dus niet zeg maar bovenop, op de vloer, zeg maar gewoon daaronder, net daaronder. Ja, Mythical Games die vroeg zich af van, joh Vince, hey, luister, ik heb bijvoorbeeld geen auto's die ik kan plaatsen. Hoe kan jij dat allemaal wel doen? Nou, je hebt dus toolkit items die je kan downloaden en je hebt natuurlijk ook gewoon de DLC pakketten. En de toolkit items krijg je via de workshop van Planet Coaster. Dus als je naar je Steam gaat, want je moet het wel op PC doen natuurlijk, je kan het niet op de console. En daar kan je dus bij de Steam Workshop kan je allemaal dingen downloaden. Waaronder, als je helemaal naar onder scrolt, bij al die, ja, je hebt park, je hebt layouts, je hebt van alles. Dan zie je dus Teammaker of Toolkit items of Teammaker Toolkit items. Als je dat aanvinkt, krijg je dus al die prachtige objecten. Dus ga daar zeker even naar kijken, want er zitten een hoop auto's tussen. Ja, Linde Kok zegt, ik heb gisteren de Spooky Pack gekocht. Het spookhuis komt eraan. Ja, de Spooky Pack is natuurlijk wel echt een hele leuke, een heel leuk pakket eigenlijk. Met heel veel toffe items. Zowel animatronics als gewoon de items die je kan gebruiken. Met muren, met daken en zo. Dat is echt geweldig. Dus zeker aan te raden. Maar eigenlijk zijn alle pakketten gewoon heel erg handig. Dat hebben ze goed gedaan. Ja, dit was hem alweer. Het gaat altijd zo snel. Ja, dat is zo. Maar soms zijn de mensen en die zijn dan heel erg teleurgesteld. Van ja, mijn comment is niet voorbij gekomen. En ik word altijd geskipt. En allemaal haat. En dan denk ik van er is helemaal geen haat. En ik skip helemaal niks. Nou ja, het is niet bewust. En soms dan komen reacties gewoon niet aan bod. Maar mocht dat nou zo zijn dat jij een hele belangrijke vraag hebt die nog niet beantwoord is. Of misschien sowieso een persoonlijk vraagje over een park. Of misschien wel over Planet Coaster. Dat kan natuurlijk ook allemaal. Laat het weten in de comments beneden. En wie weet wordt jouw reactie wel uitgekozen en beantwoord door mij. Of soms ook als commentaar door Gerard natuurlijk. Ja, sowieso. Ja, ik ben lekker bezig, jongen. Ja, altijd, altijd. Nou, ik vond het gezellig vandaag. Ja, ik vind het gezellig. Nou, ik hoop dat dat ook voor de mensen zijn die luisteren natuurlijk. Hey, iedereen bedankt voor het luisteren en sowieso het kijken naar de video's. Waardeer ik enorm. Gerard natuurlijk ook. Yes. En ik zie jullie snel weer terug bij een nieuwe podcast. Volgende keer, of wie weet, die keer daarop. Je gaat het vanzelf zien. Sowieso. Tot de volgende. Ja. Doeg. Doei. Ja, toch weer een keuze gemaakt om deze attractie weg te halen. De nostalgische attractie is weggehaald en maakt plaats voor natuur. Bewuste keuze. Ik was er toch niet tevreden mee. Misschien te snel overwogen om die attractie te bouwen. Het idee was leuk met de druifjes, maar ik denk dat we genoeg druiven hebben in het veld. En dat we in ieder geval een attractie die gebaseerd is op de druiven, dat we dat niet hoeven. En ja, we hebben natuurlijk daarboven al een leuk autootje. Dus in principe is dit natuurlijk ook veel leuker. Gewoon een beetje, ja, mensen kunnen er doorheen lopen. Misschien dat ik wat point of views neerzet. Dan kunnen mensen ook foto's maken en dan komen ze daadwerkelijk door het parkje heen. Ik heb best wel veel aangepast. Van de dark ride tot aan restaurantjes, tot aan natuur. Tot aan wat het klein beetje het station van de boomstam. Die nog heel veel aandacht nodig heeft trouwens. En zo heeft het hele park nog heel veel liefde nodig, hè, om het zo maar even te noemen. Dus we zijn nog wel eventjes bezig. Maar dit was echt een hele productieve video. Heel veel gebouwd. En ik hoop dat natuurlijk ook in de toekomst allemaal te gaan doen. En dan kunnen wij binnenkort hopelijk een punt zetten achter het park en dan is die helemaal klaar. Vond jij dit nou een leuke video? Laat dan even natuurlijk zo'n duimpje achter en vergeet ook niet te abonneren. Dat helpt mij enorm en tot de volgende keer bij weer een nieuwe aflevering. Doeg!